actie is maar een droom. Actie zonder visie is tijdverspilling. Visie, gevolgd door actie, brengt een land vooruit. Op 12 december 2024 werd de Oil and Gas Workshop geopend in Ballroom Torarica, gericht op de toekomst van Surinaams energievoorziening. President Santokhi benadrukte het belang van duurzame ontwikkeling en de afbouw van fossiele energie richting 2050-2060. Met zo'n 80 deelnemers besprak de workshop het gaspotentieel van Suriname. De heer Patrick Burners van Staatsolie presenteerde gas als een groenere energiebron met kansen voor de economie. Groepdiscussies zullen bijdragen aan beleidsvorming voor een duurzame energiesector.